dus jeugdprins af en gewoon veel even onderheen nummer. En ik heb het afgelopen jaar ook weer wat informatie over dich opgenomen. Nu heb ik gehoord dat ze let's ook met gedaan hebben met de toernooi. En dat ze daar ook het gewonnen hebben. Dus weer dacht ik, vergaan met dich een paar puntjes stoep. Dus dan maak je weer de afspraak. Als je verliest met toepint, moet ze een opdracht doen. En als ze wint, dan hebben we ook een prijsveiling. Ja? En dan gaan we weer even het podium klaarmaken. Dus zit nog maar even een liedje aan. Dus kent ze niet toe. Maak geen grapjes met me, want ik ken alleen maar vervelende leren. Toepen is eigenlijk heel makkelijk. We hebben je kaartspel al geschud en wel. Dus het is eigenlijk, als is het leegste, tegen is het hoogste. Dat heb ik hier. Pak maar een ei. Wat is het? Pak die kaart en ei. Nee. Toepak. Die zijn al geschudeld. Leg maar een kabel op. Helaas. En verloren. Leg nog maar een kabel. De reinigste is te zijn. Leg nog maar een kabel op. Ik denk, ja, helaas. Dat is toch verloren. En dat betekent dat de jongens toch echt een opdrachtvuldig hebben. Maar is het favoriete tenietje gewonnen? Ja? Oh, even goedelen. Ja. Want we hebben gehoord dat ze heel erg fan is van een bepaalde voetbalclub.
Zo welke voetbalclub is ze dan? Want dat weet ze niet. Hoe kom ik dit normaal nummer tegen? Ook met shirt maar aan, dan is er toch niet wit van welke voetbalclub er is. Ja, Wil, ik moet zeggen, het steekt er wel zo, maar... Goed, dan heb ze nu het makkelijkste gehad. We willen nog een puntje spelen.
spelen dan maar. Ja, op zich goed. Maar als we een punt spelen. Ze doen het doen. Ik hoor allemaal goede verhalen van dingen van het toepen en doen. Verlust gewoon. Voor de derde keer op die. Dus, hij heeft weer verloren. Dus, verander te horen ook in het steken. En Thijs zal zich even in model doen. We hebben speciaal voor tegen nu een potje gekomen. Kom, moet je meer zaal weer. Zo'n kleur in de hol. Ja. Zo'n hoed aan. Zo, je hebt geluk. We hebben nog maar 2 kaartspellen. Dus de beste er nu nog vanaf. Begin ik maar mee. Ja, inderdaad. Weer verloren. Dus hij moet nog eigenlijk nog een spel. Aangezien ze een harde kom-ups, hoop ik dat ik ook nog gaat vrijgeven. En aangezien ze nu een hand is, zijn er 2 kippen verstopt in de zaal. En die mogen ze van ons even gaan zoeken, want deze is niet kwijt. De zaal moet niet helpen, want anders kreeg ik dadelijk even uit van Larry dat het allemaal te lang duurt.
met vallen, dan komen ze misschien wat sneller. Dat is wel rammelen nou. Dus gewoon nog één puntje koeken. Begin denk maar. Heb ze toch eindelijk gewonnen. Heb ze eindelijk een puntje gewonnen. Dus ten eerste, Bitoepe is toch immer een prijs wat ze doet. En allemaal gaan doen. Dan zijn we ook een keer inwillig. Een keer afmaken, is lekker. En speciaal van ik. Decoratieve velen. Ja joh. Ja joh. Ja, maar met alle respect, hè, maar zo kunnen we de zaken niet laten worden. Ja, we gaan eerst even gaan zuiver maken. En dan hoeven we dan even de trui aan doen. Shit, een dagavond hier. Morgen even een Turksje door, dan hoef ik even op kan vragen. Ja, ik wil ze even zuiver maken.